gelegen nummer 50 in Haarlem. Wij via een particuliere alarmcentrale en de brandmelding binnen. Oh, maar gewoon juist is een alarm. Man, hoeveel hier zit je man bij de vrijwillige brandwacht? 24 hier. En je hoor man? Ja. Al die jaren, even zeg maar, je draaien 24 hier bij de brandweer. Daar ben ik dagelijks gewond, dus ja. Jouw maar ademlucht, ja. Jouw maar ademlucht. En klopt het dat dit wel eens een van je laatste oefeningen werk is? Dit is de ene laatste oefening. Ja, en dan hoor ik op bij de brandweer. 1, 2, 3, 4 uitstappen. Ja, wij gaan linksom. Je trekt wat? Ik skin van Riek. Mevrouw komt er hier 1 en 2. Hier. Klaar. Rijden. En we draaien jou en ik scherm je weer aan. Begin oefenen wij 11 keer per uur. En die werden dan door de commandant uitzetten. Die zet hem helemaal uit en dan kwamen wij... we kregen nog een brief voor de post van dat we uitnodigen waren voor de oefening. Nou, dat is Sint-Werveloos. Volgend jaar staan er 48 oefeningen op het programma. Dus dat is 30 meer per uur. En hoe lang ging je dan betrokken? Nou, ik hoop nog 4 jaar. Dan ben ik 54 en dan zal het hartstikke leer wijzen. En verder, hoe bijzonder weer dit team nou? Want die hebben een mooie mix zoals ik het zie, jongen. Nou, juist dat is voor mij een beetje de reden om te starten. Er is genoeg naar je was. Dus ik heb dan ook nog eigenlijk wel een beetje het nadeel van hoe daar ben ik net beschikbaar omdat mijn werk in jouwer is. En ja, vandaar dat ik zit nou, daar ben ik nog Nijmegen. Dus de brandweer in Balk die staat goed paraat. Akkoord, de eerste vuurraad in de hoek is geblust. En verder weer een goede oefening? En dat is, ja, dus zeker. Zeker dit een hartstikke mooie oefening even. Leer je daar weer wat dingen van. We beginnen wat een trooslag hier in de bovenstaat, boven waar ik neem controleren. Wat er niks in brandje meer tussen de plafond en dergelijke zit. Nou, je gaat al missen tegen. Ja, absoluut. Maar had ik van bed ook in. Het eerste wat je pakt is de pieper. Dat is haast naar jeder. Wat je de pieper pakken, dan ga je de beurs mooi nemen, zeg maar. Maar die pieper die gaat eigenlijk altijd mooi. En dat zal eerst ik wel eventjes. Ja, ik denk, hé, verrek, waar heb ik nou dat ding? Maar, oh nee, ik ben er niet meer bij. Nou, we hebben een wedstrijd, gaande maar in op 8 buggies. Het is al die elektro wat we hier rijden. Het is voor iedereen van lid tot grus. Het is eigenlijk een open kampioenschap, zei ze, maar iedereen mij meiden. Van ja, Belgen ben er, Duitsers ben er. Hoe hebben deze baan hem zelf maken? Ja, een kameraad van ons die had het opstart samen met de restauranteigenaar hier. Die wil graag dat je op bepaalde dagen dat er wat meer klandizie bij kwam, zei ze maar. Nou, zij is het idee ontstaan. En we kregen zo'n grote ruimte, dus dat heb ik helemaal benut. Qua niveau van de baan, dit denk ik haast de moeilijkste baan van Nederland. Nou, toen ik van zwemles had, had ik een auto gekregen, maar net zo. Dan een Kia zo.
En toen kreeg ik een nieuwe, toen kreeg ik een loze, nieuwe, nu techno. London for start. Hey Marco, hoe ging de wedstrijd? Ah, heel goed. Bijna geen foutjes maken. Nee. Hey, maar hoe vies is dat? Dan moest je allemaal tegen een hele grote man rijden. Ik ben wel band, ja? Ja, ik doe dit ik al 3 jaar. Toen ik 6 wie had ik mijn zwemdiploma halen, dus. Maar ik stond bij nooit onderaan in een lijstje, hè? Eerlijk gezegd is dat nog nooit gebeurd. Nee. Je bent altijd beter als die grote man. Ja. Marco doet het hartstikke goed. Hier is maar dit jaar begonnen met die op 8, zei ze, maar verleden jaar had er echt wel een beetje rijden, maar dit jaar had er echt volop met ons begonnen in de competitie. En in het begin weer de rijden de chica's een beetje, zei ze maar. Maar nu zijn er een pruttige grote jongens die het achter hem rijden. En ik denk binnen 2 jaar dat er zo al even big wordt. Ja, hè? Ja. En hoe bijzonder is dat? Ja, dat is redelijk bijzonder. Het is natuurlijk wel hier heel jong begonnen, dus ja, dan bouw je dat ik sneller op. Maar ja, het is wel knap. Dat is een hele mooie hobby. Ja. Mijn high-tech. Ja, En volle meer in Duitsland en in Engeland. In alle landen doen ze dit wel. En hoe ze dat zelf ik, maar die wedstrijden naar het buitenland? Ja, dat mag ik nog wel even over nadenken, want hier ben ik nog genoeg baan waar ik nog net had in.